Sranafassi, toen en nu. Ja. Normaal gesproken zou ik je eerst laten gaan. Nee, maar... ga je gang. De jeugd heeft de voorrang. Een Supreme-productie in verband met 45 jaar Revidentie. 2 generaties praten over Sranafassi, toen en nu. Mevrouw Hart, wat ziet u er mooi uit vandaag? Heeft u dat speciaal voor mij gedaan? Ja, als ik naar je haar kijk, dan moest ik er fleurig bij zijn. Wat deed u op 25 november 1975? Werken. Elke dag een nieuw deel om 7:30 in de ochtend, 4 uur in de middag en 7:30 in de avond. 25 vond ik het nodig om toch even iets te gaan proeven in die binnenstad. Kijk naar de complete afleveringen tijdens onze Revidentie-uitzending op 25 november. In deze aflevering praten Emmy Hart en Matthijs Samuel over opvoeding Sranafassi, toen en nu, aan de hand van een aantal vragen en een aantal voorwerpen uit de kunstige doos. Luister mee naar een gesprek tussen 2 generaties. De eerste vraag luidt: Mevrouw Hart, wat ziet u er mooi uit vandaag? Heeft u dat speciaal voor mij gedaan? Voor jou? Ja, als ik naar je haar kijk, dan moest ik er fleurig bij zijn, want dit ben ik niet gewend. Ik vind het mooi. Prima, dan passen we een beetje bij elkaar, toch? Ja, Ja. ja, prachtig. Prachtig, prachtig. Mevrouw Emmy, wat deed u op 25 november 1975? 25 november 1975 was ik voor het eerst in dienst. En ik weet dat ik uit Mongo ben gekomen, want ik werkte op Mongo. En het feest was in André Kamperveen Stadion. En ik heb me nog nooit zo lekker gevoeld. Het leek wel of Suriname een prijs had gewonnen, dus het was stampvol. Ik weet nog dat ik niet in het stadion zelf, maar op de tribune, geen tribune, rijwiel, pad zat. Ik zat niet, want je stond. En het was zo machtig, ik vond het een machtig moment. Ik zie nog het beeld toen meneer Henk Aron en hoe heet die man weer, meneer Latchman elkaar omhelsden. Ik vond het zo ontroerend. Prachtig moment was dat voor Suriname. Wat maakte dat moment zo prachtig? Nou, kijk, je bent jong, ik was misschien 22, 23 jaar en je hoort, Suriname wordt onafhankelijk. Je begreep het niet, de inhoud van dat ding. Maar dat iedereen zo blij was dat we vrij zouden zijn en dat we onze eigen dingen zouden gaan doen in Suriname. Ik dacht, ai boy, Suriname heeft een prijs gewonnen, we kunnen nu eindelijk op onze eigen benen gaan staan. En dat vond ik prachtig. Nice. Maar wat deed jij daar? Wat deed ik? Oh. Nou, ik was er nog niet. Op Wacht 25. even, je was er nog, hoe oud ben je dan? Ik ben nu 15, maar mijn ouders waren er niet eens. Dus ik denk dat het... Oh, dan waren Ik ben net een beetje te laat. grootouders wel. Mijn grootouders wel. En ja. die hebben je zeker verteld van die dag. Ja, ze hebben ook verteld over de festiviteiten op het Onafhankelijkheidsplein. Maar veel meer over persoonlijke relevantie. Wat zij dus zagen in de onafhankelijkheid, wat het voor hen betekende. Correctie hoor, het was geen onafhankelijkheid. Misschien was er iets daar, maar ik weet dat de viering zelf was in André Kamperveen Stadion. Ik kan niet dat je jong bent, dat je het nieuw is. Maar ik ben blij dat ze het ook als goed hebben ervaren. Is er een 25 november die je je heel goed kan herinneren? Zo 1, 2, 3 niet, volgens mij niet. Ik zou het niet weten. Je bent nooit gegaan naar het plein om iets te vieren. Ik ben naar de Palmentuin geweest om het te Ja. vieren, maar niet vorig jaar. Ik kan me echt niet indenken wat ik vorig jaar heb gedaan. Ik weet dat ik het leuk moet hebben gehad. Zie je hoe de jeugd is? Nee. Dan was het niet indrukwekkend. Ik heb er wel waardering voor gehad, maar ik hoefde er niet bij te zijn. Het was een beetje een stil moment, reflecteren op. Waarom? Ja, maar wat waar? Ik geloof je niet. Jonge mensen reflecteren niet zo snel op iets. Nou, ik heb er wel op gereflecteerd. Ik denk Oké. dat... En wat deed het met je om te reflecteren? Nou, het is dus heel vaak mensen vragen wat zij ervan vonden en je proberen in te denken wat zij allemaal hebben meegemaakt en wat de grootste veranderingen zijn geweest, waar we nog steeds aan moeten werken. Dat vind ik heel belangrijk om dat te begrijpen. Oké. Om zaken waarmee we nu zitten, om die te kunnen linken naar dingen in het verleden. Dat vind ik, en daaruit te leren, dat vind ik heel belangrijk. En heb je één ding onthouden? Heb ik één ding onthouden van?
zaken te linken naar het verleden om het heden te begrijpen? Ik denk dat rust vinden in het verleden een hele grote kwestie is. Ja. En de manier waarop we kijken naar het verleden, hoe noem je dat? Dat we daarvan een beetje... Ja, ik ken mensen die het verleden verbloemen, waar dat niet zo is geweest. En ik ken mensen die wel echte doemdenkers zijn daaromtrent. Terwijl het een heel evenwichtig beeld is, waaruit je werkelijk heel veel kunt leren. Ja, ja. Sommige mensen zijn het eens geweest met die onafhankelijkheid, andere mensen niet. Ja. En het doet je zo een zucht uit voldoening slaken, wanneer je mensen hebt uitgehoord. En dat, Zo jong als je bent, jazeker. heb je een zucht kunnen slaan van... "Oeh." Om dat beeld te hebben, dat doet je goed. Omdat je er niet bij bent geweest, maar je op die manier toch nog... Oké. Ja, je maakt deel uit van Oké. die Wat een prachtig moment. van dat prachtige moment, jazeker. Wat voor man was uw vader? Kunt u dat in... Nou, als ik nu 68 jaar oud ben, mijn vader leeft niet meer, maar mijn vader was een prachtige vader. Ik zeg een voorbeeldvader. Ik weet 100%. Als mijn vader nog leefde, was Suriname anders geworden. Hoezo? Waarom? Mijn vader was een staatsman. Ik had alleen gedacht dat hij president moest worden. Alleen had hij niet geleerd. Hij is niet naar school, hij heeft niet de gelegenheid gekregen om naar school te gaan. Maar hij was goed ontwikkeld, hij was scherpzinnig. En hij was een hele goede vader. Een vader waarmee je op de zondag kon gaan stappen. Hij was er als vader voor zijn kinderen en voor zijn vrouw. Hij hield van mijn moeder. Uw vader is dus een hele gelukkige man geweest. Ja. En dat geluk heeft hij dus overgedragen op zijn gezin. En jouw vader, vertel. Nou, oké. Mijn vader is een zeer ambitieuze man. Aha. Ik durfde werden op bepaalde momenten overambitieus. Oké. Wat bedoel je met ambitieus? Altijd achter dat geluk aan. Oké. Maar ook in alle nieuwe dingen geluk weten te vinden. Oké. En geluk inspireren bij mensen. Dat is dus wat ik heel vaak terugzie. Oké. Ik denk dat het iemand is die met heel veel mensen om kan gaan. Maakt niet uit wat de achtergrond is. Ik denk dat het iemand is die andere mensen probeert te begrijpen. Om zo zichzelf beter te begrijpen. Dus ik denk dat mijn vader ook nog zoekende is. Zo. Dat 15 jaar ben je en je vindt dat je vader nog zoekende is. Ja, ik Je denk... laat me nadenken. Maar oké. Wat voor vrouw was je moeder? Mijn moeder is zeker een hardwerkende vrouw. Ze heeft 3 banen en doet het geweldig in alle 3 en is ook steeds verder aan het komen. Super, ze heeft pas de MOB gedaan. MOB waarin? Bewegingsonderwijs. Bewegingsonderwijs. En lichamelijke prachtig. opvoeding, ja. Dus dat is zeker te waarderen, dat ze zich zodanig wenst te scholen en verder wil komen. Maar hoe is het thuis? Thuis, we spreken elkaar niet heel erg veel, omdat we het beide heel erg druk hebben. Maar de momenten die we dan wel met elkaar besteden zijn heel waardevol, omdat we elkaar gauw begrijpen. Er hoeven weinig woorden vuil gemaakt te worden aan een heleboel Jullie zijn zaken. op 1 lijn. Vaak genoeg wel. En als we dat niet zijn, dan duurt het even voordat we op die lijn komen. Maar als we er eenmaal zijn, dan gaat Dat het is goed. wanneer jij koppig doet. Nou, niet altijd hoor. Nee. Het is dus echt een kwestie van elkaar begrijpen en keer op keer, als je me niet snapt. Dus dat doet ons heel veel goed. Dat uitleggen. Ben jij de enige zoon van je moeder? Dat klopt, ik ben enigst kind. Oké. Ja. Oké, enigst kind. Oké. En uw moeder? Mijn Wat moeder voor was vrouw was uw moeder? Zoals ik ben, zo jugu, zo rustig was mijn moeder. Een hele zachtaardige vrouw. Hardwerkende vrouw. Mijn moeder was spaarzaam. Mijn moeder hield van haar kinderen. Mijn moeder was er voor haar kinderen. Mijn moeder ging nooit uitwerken, ze was geen carrièrevrouw. Ze bleef altijd thuis om op de kinderen te letten. En ze verkochten koekjes, ze maakte koekjes. We hadden koeien, we verkochten melk. We hadden rijst,
gepland en dat mocht door. En mijn moeder bleef thuis en wij gingen verkopen. Het was een hardwerkende vrouw die wist wat het was om moeder te zijn. Ik weet niet, ik heb het niet kunnen doen. Want ik zou niet zo kunnen leven thuis de hele dag. Maar ik denk dat het terug kan komen dat elke moeder die rust kan hebben om thuis te zijn voor haar kinderen. En dat vond ik iets geweldigs van mijn moeder. En mijn moeder nam nooit een beslissing, een besluit alleen. Alles wat je vroeg, mama, dan zegt ze, ga pa vragen. Ah, ik dacht dat ze met u terugcommuniceerde. Nee, wie? In die tijd niet, hè. Als je vraagt, mama, mag ik naar de film of mag ik even naar een verjaring? Dan was ze zo bang, zegt ze, nee hoor, ga papa vragen. Dan ga je bij papa. Papa, mag ik? Heb je je moeder gevraagd? En dan zegt mijn moeder, Guus, als jij het goed vindt, dan mag ze wel. Alleen moeten we afspraken maken. Mijn moeder maakte altijd afspraken. Hoe laat ga je? Hoe laat ben je terug? Mijn moeder was een vrouw van structuur. Echt wel. Ik vind, als alle moeders zo in Suriname waren, hadden we een ander soort opvoeding. Ik vind het zo prachtig om een moeder te hebben die huisvrouw geweest is. Mooi. Ik heb mijn eerste fietsenstoel meegenomen. En ik heb hier vanaf voor mijn eerste ingezeten tot aan mijn 8e of mijn 9e heb ik voorop op de fiets gezeten. En fietsen is dus een heel groot deel geweest van die opvoeding. Ik fiets nu zelf dus. Maar het was gewoon, niet omdat we geen auto hadden, maar alleen omdat het schoner is. En op bepaalde momenten ben je als fietser gewoon, maak je deel uit van het snelverkeer. Iedereen staat in de file en jij raast er langs. Ja toch, ja. Dus dat gaat goed, maar ik heb ook heel veel leuke herinneringen met mijn oma op de fiets. En bij mijn vader achter op de fiets en uiteindelijk zelf op de fiets. Dus ik denk dat dat zeker een hele grote rol heeft gespeeld. En ook dat krijgen van mijn fiets, dat je een zekere zelfstandigheid geeft. En dat je op die manier kunt bewegen, het doet je goed. Ja. Kan je herinneren toen je de eerste keer moest fietsen? Oh ja. Ben je niet gevallen van die fiets? Vreselijk. Ik was 11 toen ik voor het eerst kon fietsen. Voor mijn 11e kon ik niet fietsen. Hoe heb je dat gedaan dan? Je zat te veel in die stoel. Dat zal het echt zijn geweest. Maar ik heb in de grote vakantie van 2016 volgens mij, ik ging toen naar de MULO-school. Dus toen moest ik leren fietsen. En aan de Dr. Sophie Redmondstraat keer op keer gevallen. Vreselijk gekneusd. Ik zie nog die schaap worden. Ja. Okay. En op het terrein van het blindencentrum. En dus met alle schelpsen. Dat zijn dan minder leuke herinneringen omdat je die verwondingen aan overhoudt. Maar ook gewoon, het was wel mijn eerste fiets. En het is, op die fiets ben ik volgens mij, niet de fiets daarna ben ik geweest naar, hoe noem je dat? Naar Sanderij. Ik ben een maand nadat ik kon fietsen. Maar weet je wat mooi is? Het doet me zo terugdenken aan toen in mijn tijd, toen ik moest fietsen. Ik fietste altijd, ik fietste naar school, ik fietste naar de kweekschool. Maar een dagje kreeg ik een droom. Wanneer je iemand wil helpen, dan moet je die persoon maar een duwtje geven op die fiets. En dan valt die persoon 1 keer, 2 keer. Maar als de persoon eenmaal kan fietsen, dan fiets je naar Sanderij. Ja. En dat is me in mijn leven, het is me bijgebleven. Zeg, wil je iemand helpen? Geef de persoon een duwtje op een fiets. En deze, hoe noem je dit? Een fietsenstoel. Een fietsenstoel, we noemden het een hoe was het vroeger weer? Een draagstoel was het vroeger. En ik weet dat wij allemaal in een draagstoel hebben gezeten. En het was reuze gezellig om je jongere broer of jongere zus voorin op de fiets te hebben en te gaan met de fiets. Fantastisch was dat. Dus ik kan me voorstellen dat je genoten hebt van het fietsen en nu kan je fietsen. Losse handen toch? Ja. Losse handen. En losse benen, ja. Mooi. Zal ik iets van u uit de kist halen? Wat heeft u gedaan? Prachtig. Ik weet niet precies, je mag pakken. Ik heb alles iets van vertellen. Misschien mijn scriptie of mijn brood. Wat wil je? Zullen we dat brood? Dan haal ik dat brood eruit. Oké. Dankjewel. Nou, om eerlijk te zijn,
Als ik aan het brood denk, moet ik zo lachen in mijn jeugdjaren. Dit brood heeft pindakaas. Misschien kunnen jullie dat zien. Wil je geloven dat vroeger 10 mensen hiervan aten? Ik geloof het niet. Je gelooft het niet? Nee. 10 mensen aten hiervan. Want bij ons thuis kocht je bij de omo op de hoek kocht je 5 cent pindakaas. En je moeder sneed ze in het midden. En dan sneed ze het zo met een mesje. En iedereen kreeg zo'n stukje pindakaas. En dan zet je het op je brood. En als je het wil eten, dan ruik je het. Dan zeg je nee, nog niet. Dan schuif je het naar achteren. Je koud. En dan elke keer, en bij je laatste hap, dan at je het. En dan was je zo gelukkig dat je brood met pindakaas kon eten. Dus als ik zo naar het brood kijk, jullie zijn verwend hoor. Nou. Dit was voor een heel gezin, deze pindakaas. En wat heeft u liever? Zo'n belegd broodje of dat broodje van vroeger? Normaal. We leven in een andere tijd. En laten we eerlijk zijn. Ik heb geleefd in een tijd van een stukje pindakaas of een stukje kaas. We noemden het schuifpindakaas of schuifkaas. En elke keer schoof je het op, dus dat is een vingerkootje zo. Ja. En dan schoof je het op tot het einde atje. Ik zal weer een van uw items eruit halen. Even kijken. Dat water. Ja, dat lijkt me wat. Alsjeblieft. Water, als ik naar water kijk, doet het me denken aan een... Voor sommige mensen gaat het raar zijn. Wij moesten, als het donker werd, zodra het donker werd, wist elk kind, je moet gaan baden. En je moest je pyjama aantrekken. Ik weet niet of mensen dat woordje kennen nu. Ik zie heel veel kinderen in buurten met een kleine onderbroek rennen om 9 uur 's avonds. Dat zou vroeger nooit gekund hebben. Als het donker werd, renden we naar binnen. We moesten eerst water gaan halen op die hoek. We hadden een waterput en dan moet je die met een emmer water putten. En dan moet je buiten baden. Alle kinderen baden en dan gaan we binnen. En dan doen we lol binnen. Het was echt we hadden heel veel kinderen, dus we speelden chibritiki. Je moest je stokje ergens bewaren. Tot misschien 9 uur. Alle kinderen in gehoorzaamheid. Iedereen stil slapen. Maar het water, 's morgens als je wakker werd. Mijn vader heeft tot vandaag, heb ik het 68 jaar. Als je 's morgens wakker werd. En het wordt licht, moet niemand je roepen. Je moet opstaan. Ook al had je niets te doen, je moet opstaan. Ook al is het zondag. En mijn vader die loerde, mijn moeder die loerde. Ze namen een fles water. Ze roepen je 1 keer. Emmy, Oswald, Armand, Lloyd. Opstaan. Je wilde niet opstaan. En dan kwam mijn moeder vooral. Of mijn vader. Die kwam met een fles water. En dan, je weet dat we in kamer sliepen toch? En dan spreiden ze het water. Ze gooien het over je heen. Eerst heel lichtjes. En ik weet nog, misschien zou ik opstaan, een broer van me, maar ik had een broer die bleef slapen. Los van dit water nam ze dan een emmer water en ze gooiden het gewoon op het matras, nat of niet nat. Dus dit water doet me denken aan mijn opvoeding van vroeger. En ik kan je zeggen, tot vandaag, ik ben 68 jaar oud, ik woon in mijn eigen huis, ik woon alleen. Als het licht wordt, sta ik op, vraag me wat ik ga doen, maar ik kan niet slapen. Omdat ik moet er nog gaan werken. Het is een goede herinnering, maar ik vind het leuk. Hoezo, waarom? Ik weet het niet, ik sta vroeg op. Morgen stond hij goud in de mond. Ja. Dan pak ik het boek. Aangezien we het hebben gehad over slapen gaan en wakker worden. Even kijken hoor. Oei. Oh. Dit is een van de honderden boeken die ik als kind voorgelezen heb gekregen. Want ik kon dus spreken voor mijn eerste, lopen lang na mijn eerste en lezen rond, voor mijn derde. Maar dat ik het kon, wil niet zeggen dat ik het graag deed. Ik vond het veel leuker om voorgelezen te worden. En dit is echt een van de meest leuke boeken die ik heb gehad uit die tijd hoor.
Oké, hoe maar- hoe ging dat in zijn werk? Nou, ik denk dat meestal dus de moeder, dus mijn oma van moederskant, Ja. die las heel veel voor. Beide oma's hoor. Oké. Maar de ene oma bleef niet bij ons in huis. Dus Oké. die bracht dan boeken. En de boeken die ze echt met me wilde lezen, die lazen we dan samen. Ja, ja. En een heleboel boeken op rijm, super. En die andere oma, dus met die oma ging ik dan in bed liggen en dan lazen we de Zo, dan kan je roverhoek lekker joelen. Ja, Precies, man. dat was. Maar meestal, dus, ze kon niet elke avond, want zij bakte ook heel veel en ik hielp er heel vaak in de keuken. Oké. En dan was ze zo dood op Hoe de oud was je toen? rond 2. En tot aan mijn Ja, tot aan hier mijn heb je vierde. oma? Ja. Toen je 2 jaar oud was. Ja. Zo, dat is En nachtwerk. soms was helpen alleen aanwezig zijn in de keuken. hoor. Ja. Soms was dat echt, of hoe noem je dat, de roller halen en of spelen met het meel verspreiden. Prachtig. Dat helpen. En toch wil ik weten hoe het ging met het boek. Nou, dit specifiek boek, dat heeft mijn Hoe heet moeder het? Zoveel. zoveel. Wat is zoveel in het boek? Nou, het gaat dus over een jongen die dus zich vreselijk verveelt en thuis zit met zijn moeder. En de bel gaat op een gegeven moment ding dong en zijn tante komt langs. En het is er heel erg leuk dat ze allemaal weer, hoe noem je dat? Moe raken en het is weer saai. Dan gaat de bel weer ding dong en dat was elke keer dat die bel ging, ik kwam niet bij van het lachen. Dat was het leukste moment in het boek. En wat gebeurt er nu met je als je een belletje hoort rinkelen? Oh, ik moet altijd aan het boek denken, maar ik lees dit boek dus ook voor aan mijn nichtje. Dus, Oké. en zij is dus ook verkikkerd op dat boek. Zij gaat in mijn kamer, want hij staat dus op een redelijk hoge plank, gaat op mijn bed staan om dat boek te halen, zodat het voorgelezen kan worden. Zo. Dus het doet me wel goed om te zien dat Kan je je terugvinden in, wat deed het met je echt wanneer je oma dat boek zo las? ik Viel je in slaap? Of? Oh, bijna nooit. Ik moest het uithoren en als ik moe werd, stopte ze. Maar ik ben nooit in slaap gevallen tijdens de verhalen. Dat denk ik niet. En hoe lang duurt zo'n verhaal? Dit boek, dit is 5 minuten, maar met alle theater dat je erbij doet, kun je er bijna een kwartier van maken. Maar ik denk dat, ik kon zelf lezen, Aha. maar als iemand het voorlas, dan had ik mijn fantasie vrij. Ik heb een vraag voor je. Ik luister. Denk je dat veel moeders nog lezen voor hun kinderen? Eerlijk gezegd niet. Ik denk dat het alternatief een tablet is of een telefoon. En dat, Maar een tablet is natuurlijk geweldig. Wat is het verschil? ik denk dat... Nou, in zekere zin is er heel weinig verschil, omdat... Maar de dingen die we lezen, de informatie die we tot ons nemen, ik denk dat dat heel erg aan het veranderen is. Ik denk dat met de shift in waarden en normen kinderen al heel vroeg begrijpen dat een telefoon iets geweldigs is. Ik heb meerdere telefoons gehad, ook vanaf een hele vroege leeftijd. De eerste telefoon die ik heb gehad, heb ik gevonden onder een huis. Zo. Was een Nokia, die het nog deed toen ik hem aan de oplader zette. Ik was toen 8 of zo, maar ik had er geen behoefte aan. Oké. Ik ken mijn moeders nummer uit het hoofd, van mijn vader, van mijn oma, van mijn tante. Oké. En volgens mij nog 2, maar ik weet niet even welke. Maar dat zijn dus de nummers die ik, en van de politie en van de brandweer. Maar de basisnummers had ik altijd en ik kon op elke telefoon, Maar van wie had je dat geleerd? Van je moeder of van je vader of thuis, van je oma? van iedereen een beetje, maar Maar meer denken van jullie mijn dat vader. wanneer mensen, dat alle ouders dit zouden moeten doen? Wat zouden we moeten doen? Alvast de nummers. Want ik ga je eerlijk zeggen, als ik een telefoonnummer van de politie moet hebben, ga ik het zoeken. Echt waar? Ja, alle 115 ken ik. Maar jij zegt, je kende de nummers uit het hoofd en het lezen. Van mijn regio hoor. Ik denk dat we terug moeten gaan om veel voor kinderen te lezen. Want Ik ik heb je denk- iets niet horen zeggen. Ik denk, Hoe was het met die betrokkenheid met je oma of je moeder? het was eigenlijk echt geen kwestie van betrokken zijn. Het was gewoon, ik wil niet lezen. Ik kan het prima, ik kan het, maar als ik moet lezen, moet ik me inspannen om te lezen wat er staat, het Ja. op te slaan en tegelijkertijd in te beelden. Als iemand anders voor je voorleest, heb jij echt vrije loop. Jij ziet het als een Dan film zie je die voor je. beelden, die film, man. Dat Die ge- film. Maar weet je wat mooi is? Ik denk aan iets, hè. Je zegt het zo mooi, het lezen. Je praat zo vlot. Denk je dat het daaraan komt? Want ik heb altijd gehoord, wanneer je veel leest, wie leest, die onthoudt veel en die kan meepraten. Denk je dat het daaraan ligt? Ik denk dat lezen daar sowieso een rol bij heeft gespeeld. Het eerste boek dat ik uit mezelf ben gaan lezen, dat was Alleen op de Wereld. Ah, ik een mooi boek. Ik moet 6 zijn geweest toen ik met het boek begon. Ja, ja. En dan helemaal Prachtig geen boek voor 6-jarigen per se. Dat is Oké. niet de aangeraden leeftijdscategorie. Maar verkikkerd was ik op dat boek. Dat was het boek. Mijn oma vroeg, dan moet ik deze ook voor je voorlezen. Ik zeg, nee hoor, hoeft niet. Je mag, maar dat was het boek waarbij ik prachtig. zodanig mezelf kon vinden in het verhaal.
van Remy. Dat het, Prachtig. Dan is de volgende vraag van mij. Prachtig. Kijk. Vergelijk het taalgebruik van ouders in Suriname. Toen en nu. Toen. Ja, ik was er toen niet hoor. Dus ik Jij kan, was er toen niet. ik Maar kan ik echt- was er wel. En daar zou jij misschien problemen mee krijgen. Waarom zou ik Je problemen mag hebben nooit gehad? praten met ja. En nooit met nee. Heb ik met ja en nee gesproken? Nee, dat heb ik niet gezegd. Oh nee, ik vroeg het alleen. Ik vul het alleen maar in. Omdat ik het zo vaak hoor bij jonge mensen. Maar toen moest je praten met nee mama, ja papa, ja juffrouw, ja tante, nee tante. Je sprak met 2 woorden. En vroeger, sommige ouders van vroeger, die lieten je zitten en spraken tot je. En legden je uit hoe het moet, tenminste bij mij thuis. Er wordt je uitgelegd, er werd met je gesproken. Men had aandacht voor je. En je werd ondersteund in wat je zei. Hoe doe je dat? Hoe wil je dat doen? Het was een samenspraak tussen kind en ouder toen. Ik kan me heugen, mijn moeder die vroeg mij, hoe denk jij daarover? Maar mijn vader die zei ook, als ik iets zeg is het klaar, weer af. Je gaat niet en je kan niets inbrengen. Maar papa luistert, mama luistert. Mijn vader zei gewoon nee en het is afgelopen. Je kon niet gaan debatteren met mijn vader. Nee, die kende het niet. Nee is nee, klaar. En is dat Wat dan... was het bij jullie? Hoe is het nu? Hoe vind jij het nu? Nou, taalgebruik. Ik denk dat de ouders van nu heel wat scheldwoorden erbij hebben. Dus ik denk dat dat een grote verleiding vormt op bepaalde momenten van frustratie. Ja. Maar het grappige ervan is niet dat mijn ouders super veel uitschelden hoor. Maar sinds ik heel erg jong ben hebben ze uitgescholden. Maar ik heb geen van de woorden zitten herhalen bij anderen. Nee, ik heb dat niet dat het nadrukkelijk is gezegd hoor. Maar ik heb gewoon nooit die behoefte gehad. Ik had door dat, nee zo praat ik niet. Maar ik noem mijn moeder niet, ik noem mijn moeder geen mama, echt niet. Mijn moeder heet Deborah, dus heet ze ook echt Deborah. Het is meestal Deb, maar soms is het Deborah. Vader is Sabdai, dus dan wordt het Sappa. Mijn oma is Tani. Mijn andere oma is wel oma en die andere opa was opa. En weer die andere opa was wel opa, Hesdima. Daar was dat wel. Wij zouden vroeger zeggen, dan heb je geen respect. Oh nee, maar dat respect was er echt wel. Nee, hoor. dat zouden wij zeggen. Want respectvol moet je met je ouders praten. En het is dat wat ik je zei, ja mama. En weet je wat mooi was vroeger? Oké, er geen scheldwoorden, je praat over scheldwoorden. Als je zegt, is een voorbeeld hoor. Hou je bek dicht. Mijn moeder zegt, zeep, breng zeep. Was je mond, hoor je wat Emmy gezegd heeft, bek. Honden hebben een bek, dan moet je je mond wassen met zeep. En opgepaste woorden of scheldwoorden kenden we niet. Wat is het beste advies? Als je nu terugdenkt, je bent jong, dat je ouders je hebben gegeven, moeder of vader. En het is je bijgebleven en je gaat ermee door. Weet je, het is vreemd wanneer je anderen advies geeft en jij zelf dat advies moet opvolgen. Dus ik denk dat het advies dat ik eigenlijk nog het meest waardeer, omdat ik het makkelijkst begrijp, is be your own person. Wees jezelf, weet wie je bent, ontdek jezelf, word het eens met jezelf. En hoe noem je dat? Ja, geef jezelf continu die push. Ik denk die ondersteuning en die zelfverkenning. Oké, maar als ik zie dat je 15 jaar oud bent, dan zit ik me af te vragen, weet je wie je werkelijk bent? Lang niet, maar ik vind dat helemaal niet erg. Ik ben pas 15. Ja toch? Ik heb... En toch vind je het een goed advies? Ja. Daarom is het zo'n goed advies, omdat het iets is waar je echt je leven lang aan zou moeten werken. Oké, en hoe werk jij daaraan? Nou, er zijn een heleboel momenten waarop ik mezelf verbaas over iets dat ik zeg, of iets dat ik weet, of iets dat ik doe. En ik denk, hé. En soms maak ik een aantekening, of ik geef het een bepaalde plek. En het is leuk om jezelf te zien groeien.
En terug te kijken naar video's van mezelf of dergelijke dingen om die groei En te dan kunnen denk je aan je waarnemen. moeder of je vader die het gezegd heeft, het advies gegeven Nou, heeft. nee. Het advies is zodanig geïntegreerd dat het mijn eigen advies is. Zo. Het zal klinken ver naar hoe noem je Zo. dat, wat zij hebben gegeven, maar het is wel een principe. Ik vind je ergens toch een beetje, tussen aanhalingstekens, het blijft het advies van je vader of je moeder. Geef ze toch die grani, de eer. Ik heb er nu een mening aan gegeven. Ik geef die inhoud eraan. Ik maak het relevant voor mezelf. Oké. Het zou een geweldig advies zijn geweest als ik er niet van. Als ik het niet begrijp, heeft het geen zin toch? Maar op het moment dat ik het zodanig kan toepassen en het advies nog steeds waardeer, Ja. maar welk advies heeft u zelf gehad? Wat is het beste advies dat u heeft gekregen? Nou, het beste advies wat ik heb gekregen, even nadenken, is het advies van mijn vader. Mijn vader had iets, als je ergens naartoe gaat, zegt hij, Emmy kom, wanneer je ergens naartoe gaat, laat iedereen weten waar je bent. Want als er iets gebeurt, moeten we weten dat je daar bent. En als ik daar kom, moet je daar zijn. En soms wil je jokken toch, want je hebt vriendje en zo. En dan zegt hij, nee Emmy, altijd zeggen waar je bent. En dan gaat het goed gaan. En altijd als ik ergens ga, dan kan ik nog mijn kinderen bellen van, oh, ik ben een beetje laat hoor. Ik ben met mijn vriendinnen opkomen wijnen. Dat zullen ze zich afvragen, waarom belt mama? Maar het is een advies van mijn vader geweest van, altijd laat weten waar je bent op welk moment. Want er schuilen gevaren in het leven. Ja. En dat vond ik een heel mooi advies van mijn vader. Ik heb een tekening meegenomen. Een tekening die ik ongeveer 5 maanden, vergis ik me? Nee, nog niet zoveel. Oh nee, jawel. 5 maanden geleden heb gemaakt. Ben je schilder? Ik heb ook geschilderd, maar dit is gewoon een van de tekeningen. Een van mijn eerste tekeningen die ik heb gemaakt rond die periode. Want ik teken graag, maar mijn tekeningen hoeven helemaal niet mooi te zijn in de ogen van anderen. Het zijn soms vreselijk abstracte lijnen die ik super leuk vind. Maar, Zeg het iets van jezelf? Oh, het zegt iets over mijn idealen. Zo! Oei, het is een best grote, maar dit Je is laat me even schrikken. Zou Als je- vrouw van 68. Mevrouw Emmy, zou u die even voor me vast willen houden? Dan ziet u het misschien beter. Kijk, alsjeblieft. Zo! Je laat me even schrikken. Ja, Een vrouw met een zo'n Bobby hier. Wat heeft dat te zeggen? het ging over, het was dus rond de periode dat de Black Lives Matter Oké. protesten in Amerika gaande waren. Ja. En ik ben, hoe noem je dat? Ik ben er dus tegen dat mensen trends volgen in het opkomen voor rechten van anderen. Ik vind dat je daar consistent in moet zijn, dat je continu aan de weg moet timmeren. En toen dacht ik, weet je, ik probeer er zoveel mogelijk voor te zorgen dat ik met mensen praat en nieuwe inzichten inwin, nieuwe discussies aanga met mensen, zodat er meer bewustzijn komt over een heleboel onderwerpen. En deze keer wilde ik het wat anders doen, dus toen heb ik getekend. Ik ben, mijn oma is, hoeveel jaar Stani is? Pakweg 53 jaar tekenjuf, volgens mij, geweest. Oh, Ja. je oma is tekenjuf geweest. En ze heeft, mijn 3 vorige tekenleerkrachten hebben allemaal les gehad van Stani. Dus dat is ook echt vervelend, want dan kom je de klas binnen en dan hebben ze bepaalde verwachtingen van je. Maar het is dus, Maar dit is meegezogen, man. Vanuit je oma naar je moeder. Oh, nee, dan niet van mijn moeder, Van je gewoon- vaders kant. oh, dit is van mijn vaders kant, maar het is gewoon gesprongen hoor. Niet dat, Het springt. ik denk dat het, Ik denk dat Suriname gaat veranderen als het kan springen. maar ik denk Dan ook moeten niet, mensen meerdere mooie dingen gaan doen in Suriname als het kan springen. Maar ik begrijp het niet, hoe springt het? nou ik denk niet dat ik heb het niet per se van haar, maar het is dus als kind, ik ben als kind tientallen keren gekomen naar Reditex, naar de hal, naar ons erf, naar Fides en Pakara. Dat zijn dus echt mijn uitjes geweest. Ja. Ik ging niet naar, naar de mall bijvoorbeeld, niet heel veel, nee, Maar maar je ging om die tekeningen te zien. om naar de schilderijen te Maar kijken. denk je niet dat het in de genen zit? Nou, Want ik bedoel, ik weet van mijzelf, ik wist niet, ik had vandaag weet ik niet te tekenen, het is een boom. oh, En bij je examen, ik huilde als het ware bij examen om te tekenen. Maar wat je hier hebt gepresteerd,
Oh nee, maar ik zie dus, Dat kijk, is fantastisch. ik zie er zoveel punten in. En mijn oma en ik spraken er net nog over, omdat ze toen pas er volle kritiek heeft kunnen geven. Ja. En er zijn echt dingen, dus bijvoorbeeld, u ziet het niet, maar er zijn allemaal dingen, Ik zie allemaal een dingen heleboel. waaruit je kunt leren eigenlijk. Dus dat is Wat leuk. leer ik uit die handen daarmee, die mevrouw, is dat je oma, wie moet het voorstellen, deze vrouw? Dit is dus vrouw Justitia, maar het is dus een Creoolse vrouw Justitia. Oké. En ze kijkt weg uit schaamte. Dus het is, hoe noem je dat, een ongelijke bascule, een ongelijke weegschaal, om aan te Oké. geven dat er een heleboel onrecht is. Heel mooi. En ik wilde wat doen met Pangi-stof, dus ik heb met schaduwen gewerkt. Ik moet wat gaan werken aan het meer driedimensionaal maken. Maar Prachtig. het is ook wel een van de eerste tekeningen geweest waarin ik mezelf heb kunnen terugvinden en waarin ik een concrete emotie aan heb kunnen koppelen. Oké, wat En- voor emoties komt er bij je op? Woede, Woede, waarom? onbegrip en ergens teleurstelling. Ik Vertel. denk dat, maar ergens Ja. ook nog hoop. Het Oké. is niet te laat. Waar is er hoop te zien in je tekening? Ik zou denken onderaan dat er mensen zijn die nog steeds vechten voor die idealen. Mensen die, Ja, oké. die met hun kop boven het veld uitkomen, dat wel. Maar je weet dat er altijd mensen zullen zijn die zullen opkomen, toch? Dat weet je. Ik hoop het. Ik kan het niet weten, maar ik probeer dus, nu dat ik er ben, nu dat het Ja. kan, probeer ik ervoor te zorgen dat die mensen er blijven en dat die mensen gehoord worden. Dat is het belangrijkste. Ik denk dat je moet proberen, gaan mensen zelf opstaan. Zoals jij nu bent opgestaan, je bent pas 15, weet ik bijna zeker dat als je op dezelfde voet doorgaat, dat je in Suriname een belangrijke rol zal spelen met je tekeningen. Dit vind ik gewoon fantastisch. En ik zal je zeggen, mensen gaan opstaan. Jij bent daar opgestaan. Jij bent pas 15. Fantastisch. De traditionele opvoeding is beter dan de moderne opvoeding. Ja, ik zou niet 1, 2, 3 kunnen zeggen eens of oneens, omdat ik niet vind dat moderne opvoeding goed genoeg is gedefinieerd. Een traditionele opvoeding. Maar gewoon zonder die afbakeningen zou ik denken dat het in het midden ligt. Ik denk dat er bepaalde richtlijnen zijn Ja. die je heel goed zou kunnen gebruiken, Ja. die eerder toegepast zijn. Ja. Maar ik denk dat er een heleboel nieuwe informatie, nieuwe inzichten zijn Ja. die, hoe noem je dat, die ervoor zorgen dat de manier waarop we kijken naar het opvoeden veranderen. Ik denk dat we het erover eens zijn dat kinderen begrepen moeten worden. Ja. En dat ouders nadrukkelijk hun kinderen moeten begrijpen. Maar ik denk dat we het heel oneens zijn over hoe we dat begrip zouden willen aanbrengen. Ja, ik Snap je? bekijk het vanuit mijn visie en jij de jouwe. Ja. En laten we eerlijk zijn, de traditionele opvoeding had hele mooie aspecten. Maar ook hele lelijke. Prima, prima. Eens met je. Heel lelijke die ik niet terug wil hebben in die moderne opvoeding. Maar die moderne opvoeding heeft ook een paar lelijke. Eerlijk, elke tijd heeft dat. Maar om te zeggen dat nadrukkelijk de traditionele opvoeding beter is, dat vind ik niet kunnen. Ja, Maar ik dan ben gaan het eens met je. Maar ik vind, als ik terugdenk aan die traditionele opvoeding, dan denk ik aan één woord, controle. Controle op hoog niveau. Is er controle in Suriname nu? Sommige jeugdigen zijn blij, want moeder controleert niet. Je gaat dansen, je gaat ergens en je komt wanneer je wil. Ik heb niet gezegd dat jij dat doet. Ik heb het over de jeugd. Ik zou wel willen dat controle terugkomt in Suriname. Vooral de sociale controle. Maar het is ook elke keer bewezen dat het moment dat je meer regels invoert, er meer mensen zullen zijn die daartegen gaan rebelleren. Is Hoe kan dan dat? meer regels en meer striktheid, is dat een oplossing dan? Luister nou, regels moeten er zijn. Wat zou het betekenen als je nu COVID hebt en de politie zegt je moet de afstand houden of je moet 10 uur thuis zijn en je denkt, ach, ik slaat in de wind, dan gaat het toch zie je dat het een chaos aan het worden is. Regels zijn oké, ja, maar de manier waarop die regels van kracht worden gemaakt, daar toch? moeten we naar kijken. We moeten kijken. Wat doet de politie heel vaak? Waar probeert de politie nu aan te werken? Dat Ja. mensen zich bewust gaan worden waarom Ja. het belangrijk is om thuis te blijven. Hoe vind jij dat de politie handelt? Laten we het clean houden. Vind je Handelt- dat ze goed handelen? Met jouw jongen denken of niet? Ik denk dat ik denk dat de Surinaamse bevolking wat meer vertrouwen moet gaan krijgen in de politie. Yes. En ik denk dat de politie dat ervaart en dat ze daarop inspelen.
Ik denk dat we beter samen zouden moeten werken en moeten gaan begrijpen dat de ene er is om de ander te beschermen, maar dat die politie deel uitmaakt van die gemeenschap. Een integraal deel. Maar wat gebeurt er? Heb je niet gemerkt wat er gebeurt? De politie moet de gemeenschap, de jeugd begrijpen, de mensen begrijpen. Maar ze laten te veel toe. Waardoor er toch, ik vind, ik denk mensen van mijn leeftijd ergens zich groen. Wanneer we naar programma's luisteren, dan zeggen we dat de politie te veel toelaat. Waardoor de grenzen, mensen kunnen geen grenzen stellen. Als je grenzen stelt, moet je je houden aan je grenzen. Maar wat gebeurt er? De politie, de volwassenen, de leerkrachten stellen hun grenzen, maar wij gaan buiten de grenzen. We En er leven wordt in niets een gedaan. hele veranderlijke wereld, dus met hele veranderlijke grenzen. Die grenzen zijn continu aan het shiften. Dat En ben ik ik denk eens. dat, ik geloof ook dat we niet allemaal even snel ons kunnen aanpassen aan die En dan nieuwe heb je grenzen. richting nodig, toch? Maar van wie moet die richting komen in elke situatie? Van mensen die bevoegd zijn om richting te geven, wie de is- politie. De politie, Maar de de politie heeft leerkrachten, soms de ook nieuwe volwassenen. grenzen nodig. De politie gaat soms ook veel te ver. Er was, hoe noem je dat, als we het toch nog hebben over politie. Er was een geval van een meneer die wat later op straat was en die is Ja. gemarteld geworden. Ja, ja, ja. Hoe is dat effectief? Als die, hoe noem je dat, Ja, ja. degene waarbij je je veilig zou moeten voelen. Dit staat weer prima terug op hoe kinderen zich Ja. voelen wanneer ze geslagen worden. Wat doet het met je wanneer dat orgaan dat er is om jou te beschermen, hetzelfde doet waartegen je beschermd zou moeten worden? Mag ik die vraag terugzetten naar jou? Hoe komt het dat mensen zo ongehoorzaam doen? Want als je weet dat er regels zijn, moet je je aan de regels vasthouden. Waarom zou je Ik ben het regels eens- opvolgen van iemand waarbij je weet dat de persoon geen haar Nee, ik ben het beter niet is? eens met je. Het komt Ik heel ben het hypocriet niet over. eens. Ik ben het niet eens met je. Prima. Ja, je kan niet zeggen dat het hypocriet overkomt. Waarom niet? Ik vind dat de politie, de gezaghebbenden, zich moeten houden aan wat ze zeggen, aan regels. En als je zegt 10 uur is 10 uur, dan moet het 10 uur zijn. En dan zij moeten zich houden aan die regels, aan die controle. Maar de mensen in het veld, die moeten zich ook houden aan de tijd. Wat gebeurt er als je niet optreedt? En dat gebeurt er nu. Als er mensen bij mij op bezoek nu komen, durven ze gewoon te zeggen 11 uur. Nou, pas maar naar Osso. Bijvoorbeeld. Ik zou zeggen, ga nou gauw weg, is daar over 10. Kom nou, weet je wat je niet druk. Het is niet de politie. Wij allemaal, de politie en de mensen die zijn in overtreding. Maar Want snap ze je dat de Ze politie- kennen het woordje respect niet meer. Wie kent geen respect meer? Iedereen die de regels overtreft. Maar dat doet de politie dus ook. Er moeten dus Ja. ook nieuwe regels komen, zodat die regels die zij uitschrijven, dat die Oké. tot hun recht komen. Dus er Je moet... hebt 100% gelijk. Respect moet van beide kanten komen. Respect en begrip. Het Wat heeft ik geen moet zin erachter om respect te hebben als je elkaar niet begrijpt. Het is leuk om met 2 woorden te praten, maar daarna achter die 2 woorden geen inhoud te vinden. Hoe zal het komen dat er geen respect meer is? Het lijkt wel of respect weggelopen is. En het zou een heel andere Suriname zijn als er respect opgebracht kan worden voor de volwassenen, voor de ouder dan je zijn, voor een gezaghebbende instantie of iemand die gezag uitstraalt. Dan zouden we het anders doen. Dan kunnen we ons afvragen, hoe komt het dat er zo weinig respect, mensen hebben wel respect, maar dat er zo weinig respect Waaraan is. merkt u dat er zo weinig respect is? Je leeft in Suriname. Oh jawel, maar we ervaren het heel anders, dus ik hoor het graag van u. Ik zie dat er geen respect is. Regels worden overtreden. Men maakt zich niet druk om de regels na te leven. Omdat de mensen van wie we die regels krijgen heel vaak zelf hun regels overtreden. Ik snap dat dat geen manier van leven is en niet omdat jij dat doet. Wat wil jij eraan doen? Wat wil ik Jij doen? bent jong. Wat stel je voor? Wat stel je voor dat er nu in Suriname moet gebeuren? Ik denk dat we het vroeg of laat echt gaan voelen in Suriname. Dat heb ik niet gevraagd. Ik Nee, vraag, maar wat zullen we anders moeten doen? Jij bent jong. Ik ben 68, ik blijf het zeggen. Ik zie het gebeuren. Jij als jongeman ziet het ook gebeuren. Wat zouden we anders moeten doen? Ik denk dat we veel vaker in dialoog zouden moeten gaan. Vooral met jongeren, vooral met die doelgroep waarbij je wilt dat die mensen gevormd worden. Dus voorlichting, communicatie bedoel je? Ja, maar voorlichting in de zin van, er wordt geen druk op je gelegd, het wordt je niet opgelegd. Het is, ik wil met je praten en ik wil dat je me begrijpt, maar ik wil het ook van jou horen. Wil je Dat- maar zeggen dat er een training moet komen? Hoe communiceer ik met de jeugd van tegenwoordig?
Of hoe communiceer ik met anderen? Ik zeg niet eens dat er een training zou moeten komen. Er moeten gewoon mensen zijn die bereid zijn te communiceren. Er zijn Op mensen school. bereid. Welke mensen? Je doet alsof er geen mensen meer in Suriname Nee, zijn. maar het is echt elke... Mensen die hun hart op de juiste plek hebben voor Suriname. Maar wie zijn die mensen? Jij, ik. Maar jij en ik zijn maar... U en ik zijn maar 2 mensen. En daarom hebben we werk in Suriname om het anders te gaan doen. Maar Daarom snap je, zitten we hier. het kan niet blijven bij die 2 mensen. Daarom En zeg ik daarom... toch, voorlichting. Er moeten mensen opstaan met opvoedingsprogramma's zoals deze, zodat Suriname begrijpt dat het anders moet gaan. Binnen of buiten spelen? Buiten spelen. Precies hetzelfde. Buiten spelen. Buiten Ja. spelen, Ja. oké. Mooi. Niets leuker dan jump of voeten. Of pakkertje, Doe, schuiltje. doe. Slagbal. Afstandsonderwijs of fysiek onderwijs? Afstandsonderwijs of fysiek onderwijs? Rond de huidige situatie vind ik het belangrijk dat we elkaar veilig houden. Ja. En daarbij is afstandsonderwijs effectief. Ja. Maar ik vind dat de aandacht en de middelen die er zijn rond afstandsonderwijs, dat die het onderwijs het niet tot hun recht laten komen. Een heleboel leerkrachten hebben niet de kennis, niet de middelen om online lessen te verzorgen. Dan Ja. kun je ze niet kwalijk nemen. Ja. Maar bij de leerkrachten die wel naar school gaan, daar lopen de spanningen op. Kinderen zitten, hoe noem je dat, minder lang in de klas. Je krijgt minder leerstof gedaan. Dus ik denk dat er een hybride systeem zou moeten komen waarbij je alleen op key momenten in de klas bent. Ja. En dat echt de momenten zijn waarop je hebt altijd de tijd om vragen te stellen via de telefoon. Maar Ja. dat het moment is waarop we echt met z'n allen de koppen bij elkaar steken en Ja. kijken waar het misgaat, wat snap je niet. Ik denk dat dat heel belangrijk is. Oké. Ik denk ook dat de fysiek? leerkrachten... Fysiek? Fysiek? Hoezo fysiek? Fysiek onderwijs? Ik volg om de ene week fysiek onderwijs. Oké. En dat is dus met de helft van de klas aanwezig, zodat er 1 social distancing toegepast kan worden. En hoe ervaar je dat? Heel anders. Ik kan het veel beter vinden met mijn klasgenoten uit de groep waarin ik zit dan de klasgenoten uit die andere groep. Het lijken bijna 2 aparte klassen te zijn. Ja. Maar voor de rest is het bijna hetzelfde hoor. Ik merk dus ook bij de leerkrachten voornamelijk. De leerkrachten vragen wel echt constant om fysieke lessen. Maar ik denk dat mensen ook niet inzien dat we ervoor moeten blijven zorgen dat het aantal gevallen dat die ingedampt worden. Ja. Zodat we voorbereid kunnen zijn op een mogelijke volgende golf. En dat gewoon helemaal kunnen vermijden. Dat is belangrijk op dit moment. Ik denk dat we weer een van uw attributen moeten pakken. Wat is dit? Wat is dat? Nou, neemt u het maar gauw over. Ja, ik neem het, maar eigenlijk wil ik het ook niet vasthouden, want ik heb nooit in mijn leven gerookt. Ik En weet niet thuis waarom. bij mij hebben we ook nooit gerookt. Echt waar? We hadden 8 jongens in huis. En van de 8 jongens heeft maar 1, 2 hebben gerookt. Bij mijn ouders mocht je niet roken. En ik weet, mijn vrienden zeiden altijd, Emmy, wat een gezin. Je ouders hebben het goed gedaan. Want geen van je broers hebben ooit marijuana gerookt. Vreemd hè? Nooit aan de drugs. Omdat mijn ouders hiervoor waakten. Maar waarom ik een sigaret heb, dit zegt me wel iets hè. Ik was heel jong, heb ik een vriendje gevonden. En ik was op de vrouwenschool, was heel jong. 17 jaar denk ik, of 16. En die vriend, die kwam in de straat bij ons. Je weet, 's middags loopt hij langs, maar hij had een sigaret. En al vast. Alleen het feit dat hij een sigaret had, wist ik dat ik niet met hem zou blijven. Nee, echt niet. Maar wat het spannend maakt, mijn moeder had ons belang. We verkochten bakkoven, groenten. Ik weet niet als je weet wat de ons belang is, want ik zie ze niet meer. Oké, maar wij hadden ons belang omdat we zelf planten en zelf... Jullie verkochten jullie melk waarschijnlijk ook, toch? Ja, alles in ons belang. En deze jonge man, we waren nauwelijks begonnen met de relatie. En hij liep voorbij. En toen keek hij, als mijn ouders er waren, zag mijn ouders niet, zag mij alleen in de winkel. En ik kwam in die winkel. En weet je wat hij me zei? Wat zei je? Emmy, neem een pakje sigaret.
voor me. Ik zeg, betaal je? Hij zegt, nee. Je moet het gewoon nemen. Want we verkochten Anker en Snowflake was er vroeger. Ik kon me niet voorstellen dat hij gedurfd had dat ik moest stelen van mijn ouders. Ik kon niet in. Maar wat ik niet wist, de buurvrouw, die had hem zien komen. En die had hem met een sigaret gezien. En later vertelde hij het aan mijn moeder. Zeg, vrouw Meili, wat boycott ja zo? Hij is binnengekomen in ons belang en hij sprak tot Emmy, volgens mij is het een vriendje. En mijn moeder had toen geen begrip daarvoor. Ze wist niet dat ik geweigerd had om een pakje sigaretten van mijn moeder te geven. Mijn moeder heeft die riem gepakt en me geslagen. Hoe komt het? Die controle van buurvrouw was vroeger zo mooi, sociale controle. Niemand kwam zomaar langs. Niemand kwam aan de meisjes. Niemand. Alles wat er gebeurde was medeweten van de mensen om je heen. De sociale controle was zo goed in elkaar. Je zou nooit iets durven doen. Omdat je weet dat of tante, of oom, of buurvrouw iets zou komen vertellen aan je ouders. Ik vind het belangrijk dat je die sociale controle hebt, gewoon zodat als er iets misgaat, Ja. de hele buurt kan ingrijpen. Maar nog steeds, dat kind doet het niet, doet geen kwaad, gewoon omdat het bang is voor die straf. En niet omdat het kind inziet wat dat kwaad werkelijk inhoudt en wat de gevolgen zijn. Dat vind ik jammer. Dat is het erge geweest van vroeger. Men vroeg niet naar je mening, men zat niet met je om te zeggen, luister, een sigaret. Maar mijn moeder wist niet eens dat ik mijn leven gesaved heb. Want om diezelfde dag heb ik het besluit genomen om nooit meer naar die jongen te kijken, naar die jonge man. Omdat hij gedurfd heeft om mij te vragen om een pakje sigaret van mijn moeder te nemen om te stelen. En wij waren niet zo opgevoed. Maar als mijn moeder me had gevraagd en we hadden gezeten, wat je nu wel hebt, je kan met je ouders zitten, maar vroeger kon je niet gaan uitleggen. Nee, uitleggen was er niet bij. Zodra je wilde uitleggen, kreeg je met de riem. Je moest gehoorzamen en je moest zorgen dat het niet, je moest het voorkomen. Dat was het vroeger. Eigenlijk moest ik maar 1 plantje meenemen, maar ik kon niet kiezen. Dus ik heb een jonge tweelingadvocaat, een palm waarvan ik de naam heel even kwijt ben, een sweet limchi en een bokkenpoot. Volgens mij een rode bokkenpoot. Ik ben super dol op planten, maar in het bijzonder gemberachtige, dus heliconia's, sangrafu, dus costus, bananen net iets minder. Ze zitten in diezelfde familie, maar bananen Hoe iets je de minder. ene die je in soep zet? Laos. Ik heb, Laos. ja, ik heb ook Laos. Ik heb Laos, ik heb gember, ik heb kurkuma, ik heb bokkenpoot, ik heb Waarvoor Braziliaanse heb je ze bloem. dan? Meestal omdat ik bloem schik. Mijn oma en ik schikken beide. Oké. En het is geen concurrentie hoor, dat niet. Maar we hebben beide die waardering voor ze. Maar het is me ook heel vroeg bijgebracht. Dus als ik met mijn oma op de fiets was, dan deden we dus een spel waarbij we planten spotten. En dan leerden ze mij dus de namen en bepaalde eigenschappen. Oké. En dat was echt een lust. En dat doe ik nu, dus eigenlijk een beetje met mezelf. Ja, Soms oké. met mijn moeder, maar mijn moeder, ja, die heeft er geen tijd voor in het verkeer. Ja. Dan doen we of alle palmen of elke keer dat ik een heliconia Oké. zie, zeg ik, oh kijk dat en Maar, dat maar en dat. wacht even, ik vind ze mooi. Wat is die plant daar? Waarom heb je die meegenomen? Deze. De eerste. Deze. Hoppa. Ja, die. Wat is dat? Sweet limchi, een citrus, wordt niet super groot. De grootste die ik heb gezien zijn tussen de 2 en de 3 meter. Maar dit is dus gewoon bijna het handmerk van mijn oma. Omdat ze, Wat dus, deed ze daarmee? ze maakt heggen voor iedereen. Zijn jullie er rijk van geworden? Want als ik zo hoor, oma dit en jij dit, dan is dit dus geen hobby meer, een zaak. Zij wel. Zij verdient er aardig wat mee. Ik heb nog steeds plantjes die ik heb geplant uit haar stekjes. Waren echt zulke kleine sweet limchies. En die zijn nu vreselijk grote heggen geworden. Je bent geen handelaar op dit moment. Ik zelf niet. Zij doet dat wel. Maar ik, de bloemen die ik heb, de planten die ik heb, zijn meer uit eigen waardering. Want die teken ik ook altijd na. En ik schilder ze na. Dat vind ik wel Ze leuk. zijn gewoon als mooi in je tuin. Meestal en als er iemand is die ik heel erg waardeer, dan snij ik Ik hoor bloemen. wat ik een plant meekrijg. Maar ik ben niet zo'n plantje vrouw hoor. Want ik heb er gewoon geen tijd voor. Ja. Maar ik vind het mooi man. Ik vind het prachtig. Prachtig. Ik vertrouw de waarden en de normen van de andere generatie. Ik vertrouw die stelling.
Ik vertrouw, dus jij vertrouwt de waarden en de normen van de andere generatie. Moet je nog nadenken? Bepaalde waarden en normen. Zoals? Sociale controle. Maar sociale controle in de zin van dat buurtbewoners er voor elkaar zijn, dat er Oké. een band is, dat ze op elkaar Oké. kunnen terugvallen. Oké. Niet in de zin van dat er allemaal verklikkers zijn in de buurt. En maar gewoon met dat sentiment van we zijn er voor elkaar, dat vind ik heel nobel. Oké. Ja, ik denk ook dat, en dan een van de Wat dingen about die saamhorigheid dan? ik denk dat eerlijk met alle elektronica die mijn generatie mee heeft gekregen, Ja. dat veel van Generation, wat zijn wij? Generation C volgens mij. Dat ken ik niet. Ja, maar dus dat wij dus met, wij zijn, dus een bepaald deel is geboren na de uitvindingen, dus de telefoon, laptops en zo, daar word je Oké. mee opgevoed. Het maakt Ja, dus ja. dat je, dus, Egoïstisch. ja, dat je heel erg op jezelf gaat En beginnen te vind je leven. dat nou goed? Nee, ik denk dat het handig is dat we werelden apart kunnen zijn en nog steeds zo dichtbij. Oké. Maar ik denk dat daarmee verloren gaat dat je niet eens communiceert met je buren. Dat kinderen binnen blijven. Dat vind ik jammer. Dat En mensen in één huis met 2 telefoons communiceren. Oh ja, dat ken ik ook. Ja, dat één persoon boven is en de persoon belt. Ja, kom je eten. Dat ken Weet ik. je wat dat inhoudt? Die saamhorigheid, die naaste Dat knussen. liefde, dat nussen, dat koesteren van elkaar. Dat is eruit en dat heb je nodig als mens. Dat is heel belangrijk bij je opvoeding, bij je ontwikkeling. Dus je vertrouwt de waarden. Kijk, een van die waarden die ik niet vertrouw, waar ik geen vertrouwen in Ja. heb en geen vertrouwen in kan hebben, is dat kinderen geslagen worden. Oké. Maar omdat op dat punt kinderen niet begrepen worden. Ja. En het moment dat je een kind slaat, ben je radeloos. Oké. Dan geef je op. Eens. Vertrouwt u de waarden en normen van mijn generatie? Ik denk het. Ik ga niet gaan zeggen, ik wil het zeggen nee, maar dat zou te hard klinken. Maar Waarom jullie niet? hebben ook mooie dingen. Zoals? Zoals plezier maken, jullie vrijheid, jullie de waarde opkomen voor jezelf vind ik mooi. Maar ik vind de waarde saamhorigheid, ik vind de waarde elkaar ondersteunen, vind ik wel mooi. En dat zouden jullie kunnen overnemen. Ik kan me niet voorstellen dat in deze tijd de jeugdigen aan zichzelf alleen denken. Ik maak een fout hoor. Ik mag niet generaliseren. Dat sommige jeugdigen ervoor kiezen om... Ze hebben een telefoon, ze willen nog een telefoon. Ze hebben zoveel dure dingen. Terwijl er kinderen in je klasse zijn die niet eens een kleine Nokia kunnen kopen. Vraag je moeder toch, koop ook een voor die andere. Of deel je brood met iemand anders. En dat had je vroeger. Dat je kon delen. Oh, daar schrikken kinderen echt van hoor. Wanneer ik in de klas, als ze geen eten hebben en ik loop met mijn broodbakje naar ze toe. Hé, ik heb vandaag geen pindakaas hoor, ik heb vandaag vlees. Maar als je, of ik heb worst, vind je dat lekker? En dan kijken ze. Dan ben je uitzonderingsgeval, denk Ja, ik. maar ze schrikken echt. Nee, ik zou niet kunnen. Maar ik zeg, maar je hebt geen eten. Nee, het hoeft niet. Weet je wat je fout doet? Pardon. Weet je wat je nog niet zo goed doet? In deze tijd wil ik je adviseren, ik ben 68 en jij bent 15. Je kan niet in het openbaar gaan om te zeggen... Ze zitten in de klas in de pauze. Ze zijn meestal. Maar ik vind dat je daarvan af zou moeten kunnen stappen. Het is helemaal Ik geen vind, schande dat is hoor. wat jij vindt. Ja. En daarom reageer ik er zo op. Het is niet dat ik vind dat anderen dat zouden moeten doen. hoor. Maar neem een advies van een oudere. Ga in de pauze, ga in een hoekje. Oh nee, maar meestal zitten ze in een Ik heb hoek, hoor. gemerkt, je hebt geen brood meegenomen. Wil je een broodje hebben, alsjeblieft? Ik weet 100%, op de Marie Lefebvre school ben ik directeur geweest. En ik had kinderen die geen brood hadden, grote jongens. En ik zette mijn brood op een kast. En ik wenkte ze, loop langs, dan pak je het op die kast. Ik maakte mijn brood thuis. En niemand wist aan wie ik een stukje brood had gegeven. Maar elke dag had ik brood op de kast. Omdat ik het geheim hield.
Maar als je zo demonstratief gaat... Maar waarom zou het geheim moeten zijn? Omdat jij vindt dat het tegen hem moet zijn. Maar ik zeg je... Ik vind dat je je niet voor zou moeten schamen. Je zou je niet moeten schamen ervoor, hoor. Mag ik even? Sommige ouders hebben het werkelijk Mag moeilijker. ik even? Matthij, luister naar de ouderen. Jij vindt het, je bent 15. Ja, maar ik heb wil begrijpen waarom u dat vindt. Ik heb ook ervaring, we hebben hele andere ervaringen, dat Je zeker. hebt ervaring dat ze het niet nemen, ze willen je brood niet, terwijl ze honger hebben. Nou, het is, sommige kinderen hebben ook echt gewoon echt nukken, dat weet ik ook. Kinderen Hoe weet vinden, je ja, dat? maar kun je me geen 5 SID lenen, dan kan ik, hoe noem je dat, dan kan ik patat kopen. Ik heb zoiets van nee, soms heb ik het, maar ik weiger dat te doen. Maar zie je, is er weer een ander inzicht, want ik zou ze die 5 SRD wel geven, want iemand gaat je niet zomaar 5 SRD vragen. Wat ik zeg van jullie generatie, wat ik mooi vind, is die plezier hebben, jullie vrijheid en zo. Dat vind ik echt mooi. Maar ik zou echt verbeterd willen zien hoor, die sociale controle. Het vertrouwen moet terugkomen in elkaar en het samen delen. Laten we voor elkaar gaan. Matthij, ik vind dat jij niet de rechter moet zijn van mensen. Je bent jong. Laten we eerlijk zijn. Neem het van een oudere aan. Ik heb met armoede tot vandaag worstel ik met jongens die in armoede leven. En ik ga je iets leren vandaag. Geef. Blijf geven. Blijf geven. Zonder oordeel. Dit was deel 3 van het gesprek waarin Emmy Hart en Matthij Samuel spraken over hun visie op respect, sociale controle, grenzen en nog veel meer topics de Surinaamse opvoeding rakende. Dit was onze laatste deelaflevering. Volg alle 4 afleveringen van onze Supreme productieserie Srana Fassi, Toen en Nu. Nu gedurende de dag op 25 november. This is another Supreme production. Supreme TV. To entertain, to inform, to inspire.